De 49-jarige De Jong krijgt alle gedacht niet maaien zijn trainersdiploma. Van Takkum seizoen al is hij de eerste man bij de club dat hij hem tegen thuis viel. Ik viel me hier heerlijk en mijn gezinsje viel zich hier heerlijk. Ik had wel aan een zaad, ik kon weer in het hertje met mijn zwansjes en mijn vrouw. Ja, die vielen zich hier geweldig en dat is voor mij ook heel belangrijk. Bij de supporters die trouw de trainingen van de Louter profs volgen, is de ondersteunende beneming van De Jong goed nice. We zitten een beetje in woordmandje, ik wil een beetje feeling met de sterk jou en ja, dat klinkt met het publiek en ja, ik denk dat er bepaalde dingen overbrengen kan die heel belangrijk zijn. Wat vind je van Henk De Jong? Ja, vind ik een machtige man. Goede trainer. Moet ook blijven. Ja, hij heeft het ook verdiend, hè? De Jong houdt nog een slag om de eer, want de contractbesprekingen moeten nog beginnen. Maar dat liep het een formaliteit. Ik ben haast 50, tegelijk met Cambuur. Mooi, dat is een mooie felicitatie hè? Dat is ik precies zo. Dat moet ik precies uitkomen. Hetzelfde hier. Net helemaal op dezelfde datum, maar het scheelt net vol. Maar dit is ik mooi, dan mag je me feliciteren, maar het moet eerst nog maar. Maar ik ben al blij met het vertrouwen wat de meesten van Cambuur in me hebben. Dus dat alleen is al een felicitatie van mij. Lokwijnske. Dank u wel.